Het is een reeks en die gaat over een chantagevideo. Mensen van 50 worden gechanteerd. Mijn verkrachting die 30 jaar geleden is gebeurd. Paul en ik hadden de ambitie om een reeks te maken met de spanning van de mol en toch een soort psychologisch drama te maken over 50'ers en 20'ers en over hoe dat vriendschappen evolueren. En dat met een saus van MeToo en grensoverschrijdend gedrag, waar dat de nuance in moet primeren. We wilden eigenlijk vertellen dat niemand goed of slecht is, dat zelf mensen met heel goede bedoelingen slechte dingen kunnen doen. Ik hoop dat de kijker toch een paar keer gaat geconfronteerd worden met zijn eigen te snel oordelen. Over schuld en gradatie in schuld dan. Ik hoop dat we heel veel van die thema's op een manier behandelen dat niet oordelend is. Of niet moraliserend. Mensen die een verkrachting doen, ja, dan moet je keihard veroordelen. Daar zit geen nuance op. Dat doe je niet, dat is fout. Maar de manier waarop dat zowel slachtoffers na zo'n gebeurtenis, hoe dat die mee verder leven en hoe dat die daders mee verder leven, dat vind ik wel interessant. Welke keuzes maken mensen in hun leven? Wat zijn de consequenties van niet onmiddellijk te praten als er iets gebeurd is? Als je een dag zwijgt en je zwijgt 2 dagen, dan zwijg je misschien 3 weken of je zegt het nooit meer. Gaan mensen dingen verdringen? Onthoudt een mens alleen waar dat hem zelf best mee verder kan leven? Hoe gekleurd zijn herinneringen? Is een trauma als iemand het zich niet meer herinnert? Wat zijn de consequenties om dat terug allemaal boven te spitten? Je wilt een goede whodunit maken die toch ergens over gaat. Je kunt over de reeks alles zeggen, maar er wordt wel keigoed in gespeeld, vind ik. Welke cast is er eerst gecast? De eerste cast waren de ouderen, omdat je die kent. En dan hebben we veel castings gedaan. En eigenlijk nooit prioritair rekening gehouden met fysieke gelijkenissen. Omdat ik geloof dat een kijker, als er oude en jonge personages, wie is de jonge versie van de ouder, en de kijker per definitie op zoek gaat gaan naar gelijkenissen. Ik denk dat je als kijker ook wilt geloven dat dat de jonge versie is van elkaar. En mensen veranderen ook op 30 jaar. We hebben gekozen voor de beste acteurs. Niet voor mensen die elkaar al heel goed kenden. Maar we hebben wel op een manier gedraaid dat dat zou kunnen bevorderen dat die acteur het dan een groep werd. Met de jongere cast hebben we een maand gekampeerd rond het huis. Met de ouderen hebben we 2 maanden gekampeerd in Frankrijk. Ook de dagen dat ze af en toe niet moesten draaien, waren ze er wel op 300 meter van de set. Waardoor dat je een hele hechte groep kreeg van eigenlijk allemaal heel heterogene karakters. Maar die wel na 2 of 3 dagen heel goed wisten, waar gaan we naartoe? Wat willen we hier samen doen? We zijn hier toch samen, we zitten hier vast voor 2 maanden. Weliswaar aan de Côte d'Azur, 25 graden, topkamp was het. Je moet zo draaien dat je je spelers optimale vrijheid geeft in het spelen. Voor het soort verhalen dat wij willen vertellen. De vertellingen waar wij van houden, een soort psychologisch, menselijk, gevriemelen en gevroed. Paul en ik zullen dat altijd maken. We zijn geen achtervolgings- en schietfilm mannen of reeksen. Dus het zal altijd babbelscenario's worden. Ik denk dat voor dit verhaal van 2 zomers, dat 6 afleveringen perfect was om dat te vertellen. Dat is 5 uur en een half. Dat je hebt om een verhaal te vertellen. Een film, dat is nog een andere stijl. Dat moet veel condenser werken. We zitten natuurlijk ook, en dat is heel pragmatisch, in een tijd waar je volgens mij veel rapper een reeks kunt maken dan een film. Als je wilt dat hetgeen waar je zo lang aan zwoegt, dat wordt bekeken door zoveel mogelijk mensen, ja, dan kun je maar beter een reeks maken. Er is ook heel veel talent van cinema naar reeksen verschoven. Er zijn veel meer mensen daardoor in aanraking gekomen met dat talent. Maar ik wil wel eens graag een film maken. Natuurlijk wil je dat eens maken. Is er al iets aan het kiemen? Zijn er al concrete? Ja. Paul en ik zijn bezig met iets anders. Waar we nu weer van denken dat het beste van de wereld gaat zijn. En dan komen er weer periodes dat we denken, het trekt op niks. Eigenlijk als je iets maakt, wordt de hele tijd geslingerd tussen overmoed en extreme twijfel. Het is toch constant een switch tussen die 2 gevoelens als je iets creëert. Dat is vermoeiend. Cinevox.